Wauw. Zo mooi is dit. Hey Spidey. Mario. Wendy. Daisy. En Piet. En die zal ik nog even ophangen. Joeke. En Kiki. Kiki? Is dat voor die? Yveske! Kom maar! Coralle, Uniek, Yveske, Wunder, Sally, Rijntje en Kiki. Hey Yveske! Hey Rijntje! Hoi! Hallo? Ik ben alleen maar mensen op een fiets. Hey Wunder. Hey Sally. Hoi. Nou, het is alweer op. Hey Wunder. Hey jongen. Piet. Daisy. Spidey. En Mathilde. En Mathilde zei... Hij als jongen weer Piet stiert. Ja. Hey Daisy.
Ik ga ze nou binnen, Helly. En ik dacht vet sneaky. Ik hier langs rennen. Maar ze shimmy en ze komen er vet aan. Heel uniek. Want ik vind het vet mooi buiten. Zinnen. Dus ik denk, leuk en filmen. Wat was er? Daar komt korallen nog gewoon. Oh. Wonder. Uniek. Hey wonder. Korallen. Hey. Hey korallen. Hey.
Yveske. Dit is uniek. En Sally en Wonder. Nee. Huh? Dit is Sally. Dat is Wonder. Dat is Rijntje en Yveske. En hier is Carola. En ik ben hier helemaal. Want daar is hier nog een stek iepen. Die wil ik nog even dicht doen. En nou komen de merries eraan. Yveske. Hey. Hey, Carola. Uniek. Yveske. Doe, Carola. Hey Yveske. Hi. Hey Rijntje.
Hey, wonder. Hey, Rijntje. Yveske. Oh. Coralle komt er aan. En ze gaan weer aan de kant. Wie is dat? Is dat? Ja, je bent zelf. Nee, korallen. Hey, wonder. Rijntje. Uniek. Hey, wat gong zo hut, hey. Rijssie, wonder. Met weer Rijntje. Yveske. Nou, dan gaan we weer. Elke dag weer. Nee. Goed zo, Uniek. Hallo. Kom. Daisy en Peach. Glendy. Spidey en Mario. Hey. Nou ja, ik kom een Bix en ik zet hem even vast. En dan kan ik zijn mok even behandelen. Vooral daar nog een beetje. En hier nog een beetje. Hey, Kiki.
Dan ga ik wat mokzalf op dingen. Daar. En dat is een wondje. Daar doe ik niks op. En zo doe ik dat elke dag. Het is nog 9 uur. En the sky is on fire. Wow, wat mooi.